meegewerkt. Ook namens mij hartelijk welkom hier op deze boerenbroedel. Ik ben vanmorgen heel even met een aantal mensen van de hoopschoppers naar Circus Willemings geweest en van hun altijd schoenen met te maken. Niet net zo schoon als Circus Willeming, want dat is hier in Zwamen. Maar ik leef hier onder, net bij de Zwaan. En toen zoek ik al de heringen tegen de stroom ingaan. Die gaan straks in die voek onder de nepelmuk. Want wie we het ook bekijken, het is 17 februari, inmiddels 20 voor 3, het één kunnen zien. Het vroeg straks wie binnenkomt aan over sjaal weer, dus dat betekent dat de vastgeloven nog zit in wil. We hebben de afgelopen dagen hier in Zwamen een geweldige vastgeloven gehad, met geweldige feestjes, recepties, zo'n bierverbouw, nummer op, erbolkes. Schoon om te zien dat dat ook zo leeft bij de jeugd. Maar vandaag draait het om ons, de boeren, en ons broedspaar met hun gezelschap. Heer een applaus voordat we beginnen voor dit broedspaar. We willen met het zien heeft gezegd, en we zijn geboren tegen het voorgenomen huwelijk, denk ik dat voor alleen de getuigen nog even moeten horen wat ze daarvan vinden. De ene getuige, dat zal geen probleem zijn, want die vindt volgens mij alles wel goed. Maar de andere getuige, dat is volgens mij een ander verhaal. Getuige Wendy, door onze woorden aangeduid als de ene getuige, wildkeurlijk het naar voren brengen. Ja. Ik heb bijna. Nee, ik heb er niks op tegen, laat de feest maar beginnen. Getuige Monique, door onze woorden aangeduid als de andere getuige, heb keurlijk het te zeggen. Ik heb niks meer te zeggen, ik zeg laten we feesten. Goedemiddag. Ik zal Kim en Leon zelf ook even volgen als ze dat het willen weten. Toch de liefjes, wie zit er? Oh, nee, ik wil alleen spreken, de rest wil ik wel. Nee, ik denk dat we ons goed verbonden veel vullen. Dus laten we dit te lang zeven maken en doen het officieel. Kim, wilst toe met het braaf mannetje Leon, de hineven die steekt in de onechtwere verbonden? Ja, dat wil ik heel graag. Oh, Kevin. En Leon, wilst toe in de onecht verbonden werden met het schoon bloemtje Kim? Ja, ik wil. Wem zou dat niet willen? Nu voldaan is aan de belofte van een echtelijke trouw, wat glorige gebied doet man en vrouw. Boeren heb zo te ringen. Volgens mij hebben we er een veldwacht te vullen met Kim of nee? Dat kunnen we doen. Ja, ik wil dat wel bij. Leon, wilst toe die Kim de ring omdoen? En Kim, wilst toe die de Leon ook de ring omdoen? Ja, dat kun je daar. Oh, ja, dat is echt goed. Je moet zo naar kant. Beste mensen, het officiële gedeelte is volbracht. Hierdoor begint de receptie en dan kunnen we het feest beginnen. Namens de burgemeester wil ik al eens iedereen bedanken voor de komst naar deze trouwerie en ook voor uw aandacht.